gewonnen. Nee, ik hoop iemand die Jurgen is, die komt er niet door helemaal. Dames en heren, ook nu hebben we vandaag weer een slechts verklede bios. Even kijken hoe is het. Nou, ja, Bas en Jurgen. Dames en heren, mogen zien. Bas en de zon CEO of zoiets, ja, mag ik wel niet zo. En Bas heeft gewoon 6,5 jaar hetzelfde aangehad. Inderdaad, kom, ik doe eens een keer het nieuws aan. Dus, nog eens zo heeft afscheid genomen van die smerige priek. Oh, de priek is er nog. De Friese bril met dat schaam onder neer, hè. En de gele blouse. Oh, de beste met die merk aan, mooi. Oh, oké. Hallo Phil. We drinken alleen maar pils. Ze sterren nog straks gepost worden. Wat is de pauze? Ja, nu moeten we weer nog een keer rijden. Dan hebben we een glas bier klaar. Ja? Nou, doe maar even muziek, dan doen we even een half uur.